Hoi, leuk dat je kijkt naar deze video. Ik ben Marlisa en ik ga jullie meenemen door mijn boodschappen van deze week. Het is vandaag zondag. Het is nu 11:30 bijna. Ik heb de boodschappen vandaag laten bezorgen, zodat ik morgen niet hoef thuis te blijven. Ik hoef, again, bijna niks te werken deze week. Dus ik hoef niet heel veel te meal preppen, maar ik heb natuurlijk wel bijzondere dingetjes gedaan. Het is ook een week dat ik mijn kinderen in ieder geval door de week heb, tot en met vrijdag. Dus ik moest dingen regelen voor school, dat soort dingetjes. En ze hebben nu bento-boxjes. Ik denk ook dat ik daar zelf een video van ga maken. Wat er allemaal in doe, want daar is het veel gevarieerder dan alleen maar een boterham met kaas. Dus daar heb ik een aantal dingetjes voor besteld, dat ik dat kan maken voor ze. En ik heb gewoon 3 nieuwe recepten om te proberen. Dus dat is echt een propvolle boodschappenmand. Het was daarom ook 100, nog wat, 140 euro nog wat. 148 euro, zoiets. Zoveel dus. Zoals ik zei, heb ik meerdere receptjes die ik deze week ga proberen. Ik zal die onder in de beschrijving uitzetten. Mocht je dit soort video's leuk vinden, geef deze video dan een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren op mijn kanaal als je dat nog niet bent. En laat even weten of je het leuk zou vinden om de kinderlunches te zien wat ik deze week zou doen. Dan kan ik daar eventueel mee aan de slag. En dan gaan we beginnen met de boodschappen. Zoals ik zei, had ik best wel wat producten in mijn winkelmandje zitten. En het was ook gewoon dat ik een aantal nieuwe receptjes ga proberen, waardoor je wat meer ingrediënten nodig hebt. Maar ik had ook wat extra dingetjes nodig. Dus ik ga gewoon bij het avondeten beginnen. We eten een keertje gehaktballetjes met broccoli en krieltjes. Krieltjes heb ik nog in de vriezer liggen. Maar dat mocht dan met een soort van pokebolkruiden en chutney. En daar moest ook slagroom bij. Ik heb wel kant-en-klare gehaktballetjes gekocht om toch een klein beetje de bereidingstijd te verkorten. Dat eten we een keertje. We eten een keertje Griekse salade met kippendijfilet. Dus daar had je sla voor nodig, paddenkoeskoes, kippendij, bittenkaas, tomaatje, stukje komkommer. Ja, die komkommer zal niet helemaal opgaan en die witte kaas ook niet. Maar dat vinden we wel met een ander receptje of lunchje of zo. We eten een keer tagliatelle met biefstuk en met kastanjechampignons. En er moest ook een klein beetje spinazie bij. De spinazie heb ik extra grote zak voor gekocht, want dat hebben we ook nodig voor de kaas met spinazie. En kip uit de oven, dat is een ovenschotel die ik ga klaarmaken. En kipfilet heb ik nog liggen in de vriezer, dus dat hoeft er dan niet meer. En dan kan ik de spinazie een beetje delen. We eten ook een keertje gewoon simpele macaroni, zoals we het wel vaker eten. Dus macaroni, saus, Italiaanse groenten en gehakt. En dan hebben we alle lunchen of lunches, avondeten die ik heb klaargezet. We eten ook een keertje friet met snacks. En op zondag heb ik geen eten ingepland, want dan kunnen we of leftovers eten. Of we gaan een keertje weer uit eten. Het ligt er een beetje aan. Want in het weekend zijn we met z'n tweeën. Dus dan is het wat makkelijker om het te vullen. Ik heb roomboter. Gewoon voor op onze boterhammetjes. Gewone kaas. Kaas voor brug. Want die is wat gevoelig voor lactose. Dus dan reageert ze daar wat minder op. We hebben filet americain. Ik heb boterhamworst. Paprika's. 1 paprika moet sowieso bij de, ik geloof bij de paddenkoeskoes. En met die andere 2 kunnen we dan zo als lunch doen. Of als, zeg je dat? Met hummus of met heksenkaas als snackje. Ook voor die kinderen. Ik heb komkommertjes daarvoor ook mee. En hier komen we een klein beetje aan bij wat ik ga klaarmaken voor hun bento-boxjes. Ik heb tortillas gehaald. Zodat we dat met kaas of met kaas en met ham kunnen beleggen. Zodat we dat dubbel kunnen toasten in de broodrooster. En dan kunnen ze dan meenemen. Ik heb ook van die egg cups gezien op Pinterest. Die leek me ook leuk. Ook voor mezelf. Super goed in macro's. Met spekjes en met kaas. Je zou er ook ham in kunnen doen. Wat echt van die extra spinazie. Of van de champignons die we misschien nog wel over hebben. Kan ik van die egg cups maken. Ik heb zelf nog pizza deeg liggen. Dat is eigenlijk meer met deze. Dan ga ik de pizza in kleine stukjes doen. En dan maak ik er een soort van pizza bites van. Die kunnen ze dan ook meenemen. Tomatensaus heb ik nog staan. Tomatenpuree. Ik kan met dit, want mijn kinderen reageren ook een beetje op tomaat. Dus waarschijnlijk eerst ga ik het gewoon met deze doen. Ik kan ook geraspte kaas op, want daar heb ik meerdere van. Ik heb ook nog in de koelkast liggen. Met ham kan dat. Dat kan ook met de spekjes. Kan ook met een stukje tomaat. Nou ja, je kan er van alles nog wat van verzinnen. Ik heb nog wat blik met ananas, dus daar kunnen we een soort van Hawaii ervan maken. Je kunt het ook meenemen. En ik heb ook nog, dus wordt eigenlijk ook bij mini knapbosjes gekocht. Want ik heb ook nog bladerdeeg liggen. Dus we kunnen ook van die pigs and blankets worstenbroodjes zeg maar maken. Dan hebben ze echt wel bijna voor iedere dag wat anders en wat luxe. Ik bedoel, hashtag I'm over. Hoe zeg je dat? Ik ben gewoon extra. That's how I am. Tomatenketchup heb ik al genoemd. Ik heb flesjes water. Ik heb
Cola Light, zonder cafeïne. Ik heb Crystal Clear. Ik heb de Beef Jerkies. Die vind jij ook heel lekker, hè? Ja. Een mini hulpje. Dus die kunnen we dan lekker opeten. Ik heb koekjes in de koekjesrommel en koekjes voor mee naar school. Ja, deze is mijn liefje. Dat is jouw lievelings, hè? En deze vind je ook wel lekker, toch? Met ja. Aardbei. Ik heb groentechipjes. Dat is eigenlijk ja, een beetje voor ons. Maar kan ook mee in jouw broodrommeltje als je dat wil. Ja. Chipje? Ja. En mandarijntjes voor in de broodrommeltjes. Voor ons blauwe bessen, aardbeien en rode druiven. Ik heb dus nog bananen en ik heb nog een hele zak met appels liggen. En voor de schoonmaak had ik schoonmaakazijn, want die was helemaal leeg. En dit klinkt een beetje extra. Ik moest baking soda hebben, dat is voor dit soort dingen altijd heel fijn. En dat was dus niet meer online beschikbaar bij de Jumbo. Nou had ik natuurlijk even naar de buurt super kunnen rijden voor die grote pot. Maar toen dacht ik van ja, ik moet ook nog bakken deze week. Dus ik doe even deze. En vers houtzakjes, daar gaan bijvoorbeeld dan de cupcakes in, de mini pizzaatjes, de worstenbroodjes. Die kan ik dan een beetje sorteren, zodat we dat in kunnen vriezen en dat we het dan nog een paar keer kunnen gebruiken. En dat was het voor alle boodschapjes. Daarom zei ik ook van, het zijn ontzettend veel boodschappen, maar het is ook omdat ik wat extra dingen wil maken. Ook voor die kinderen. Ik bedoel, van die worstenbroodjes, van die bladerdeeghapjes met worstjes erin. Die kan je in de vriezer flikken en dan de dag daarna... kan je ze even opwarmen, dan doe je ze in zo'n mental box. Dus dan kan ik er dan gewoon een zooi van maken en dan kan ik eigenlijk een maand mee vooruit. Dus dat geldt denk ik voor die pizzahapjes, die eggcups denk ik niet. Die zijn denk ik wel binnen 2 weken op, omdat ik die zelf ook ga eten. Maar ja, dan heb ik dus even wat extra dat ik ook een soort van mini meal prep voor die kinderen heb gedaan. Dus dat komt helemaal goed. Alles zet ik onder in de beschrijving dat we ongeveer per dag gaan eten. Inclusief de linkjes naar de receptjes. Dat is dan de tagliatelle met biefstuk, de kip met spinazie uit de oven, de Griekse dipsalade en de gehaktballetjes met broccoli. Waar allemaal receptjes. Dus die zal ik onderin linken zodat jullie even kunnen kijken of jullie die ook willen maken. Zoals altijd wil ik jullie vragen deze video een duimpje omhoog te geven als je dit soort video's leuk vindt. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal om op de hoogte te blijven van de video's die ik post. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken en een heel fijn weekend wensen. Tot in de volgende video. Doei!